Welkom bij Access Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat Amnesty blij is met de uitspraak van het Hof op Curaçao. Dat heeft de mensenrechtenorganisatie laten weten. Zoals bekend heeft het gerecht, het gemeenschappelijke hof op Curaçao, op 30 juli bepaald dat het opsluiten van mensen vanwege hun irreguliere binnenkomst op Curaçao onrechtmatig is. En dat betekent dat volgens het hof mensen uit Venezuela die met een bootje hier komen en worden aangehouden, niet automatisch gevangen mogen worden gezet. En Amnesty International is daar al lange tijd voor aan het strijden. Ze hebben gepubliceerd in 2018, 2021, 2023 hebben ze onderzoeken gedaan naar de situatie, hoe Curaçao omgaat met vluchtelingen uit Venezuela. En ze zijn blij met deze uitspraak van het Hof. Eerder had het gerecht in eerste aanleg dit ook al aangegeven. En Amnesty International die roept Curaçao op om vreemdelingendetentie slechts bij uitzondering toe te passen. En ze hopen hier binnenkort met de Curaçaose autoriteiten over in gesprek te gaan tijdens een volgend werkbezoek. Het ministerie stelt regels op over backup en dat is interessant, want het minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Kimberly Louyantai, heeft alle ministeries van de regering instructies gegeven over nationale cyberveiligheid. We weten allemaal, de afgelopen periode waren er verschillende aanvallen, onder meer op de Belastingdienst en ook op het gemeenschappelijk Hof van Justitie. En daaruit bleek dat de digitale infrastructuur van de overheid zeer kwetsbaar is, aldus de minister. Daarom worden nu allemaal regels opgesteld en in eerste instantie wordt voorgesteld dat alle ministers hun backup infrastructuur in kaart brengen. En ten tweede dat zij een verplichte migratie van deze backups naar BlueNet Americas uitvoeren. Ten derde moeten alle ministeries binnen 10 dagen rapporteren aan het ministerie van BPD. Dus ze moeten zorgen dat hun backup op orde is en naar BlueNet wordt gestuurd, zodat het veilig wordt bewaard en we dus een backup hebben, aldus de minister. Gaat er aangepakt in wegdek Apollostraat. Gisteren hadden we het bericht dat de bewoners van Apollostraat zo boos waren over de gaten in het wegdek die maar niet opgelost worden. Daarvoor plaatsten ze oude autobanden om mensen te waarschuwen voor deze gaten in het wegdek. En zie, een dag later zijn de gaten geasfalteerd. Heeft minister Cooper van VVRP de krant gelezen en gezegd, daar moet iets aan gedaan worden. En dat is meteen gedaan. Vandalisme in Ceos. De politie moest gisteren naar het Sint-Elisabeth Hospitaal na een melding over een inbraak. Maar bij aankomst trof de politie verschillende kapotte deuren en ramen aan. Tafels en stoelen waren omgegooid, muren beklad met graffiti en er heerste grote wanorde. Er werden direct camerabeelden veiliggesteld om te kunnen achterhalen wie verantwoordelijk is. En op de beelden is te zien dat enkele jongeren het terrein van het Ceos ziekenhuis zijn opgekomen, erin zijn geslaagd het gebouw binnen te dringen en daar vernielingen hebben aangericht. De politie is nu op zoek naar die jongeren, naar die vandalen. CFT positieve overleding, dat zegt het college Financieel Toezicht in een brief aan minister Silvania. Die had voorgesteld die had een verzoek ingediend voor een lening van 147,7 miljoen gulden. Voor een deel van die lening zijn echter geen investeringen opgenomen in de begroting. Het CFT reageert positief over de 115 miljoen en ze geven de goedkeuring over het resterende bedrag, 32 miljoen, als die investeringen zijn opgenomen in een door de Staten goedgekeurde en vervolgens vastgestelde begrotingswijziging. En dan kan het geld ook daadwerkelijk geleend worden. Silvania kondigt actie aan tegen illegale dump. Dat is ook minister Javier Silvania, maar dan in zijn hoedanigheid als minister van Gezondheid, Milieu en Natuur. Hij laat weten dat de omwonenden van 2 illegale dumpplekken bij Ronde Klip en Soto de komende periode zullen zien dat er wordt gewerkt aan het weghalen van deze illegale dump, aan maatregelen, maar dat kan ook voor enige overlast zorgen. Het gaat om onaanhoudende rookontwikkeling en het risico op ondergrondse branden. Dat moet worden beperkt en dan gaat de politie, gaat het ministerie
van Gezondheid in samenwerking met het ministerie van VVRP en overheidsinstanties in de tweede helft van augustus mee aan de slag. En daarvoor wordt onder meer met een graafmachine gegraven in de illegale stortplekken. Dat kan voor enige tijd voor meer overlast zorgen, maar de bedoeling is om de situatie grondig te verbeteren. En daarom laat de minister weten dat hij hoopt op het begrip van de omwonenden. Betere coördinatie, schoonmaak nodig. Dat is een beetje een opvallend verhaal, want de Extra had vorige maand meerdere keren aandacht voor mensen die in de openbare ruimte helpen. Planten die te ver groeien, afknippen, zorgen voor schonere pleintjes, zorgen dat wandelaars kunnen wandelen. En een van degenen die ze hadden gesproken was de heer Cuevas. En die liet weten dat hij vrijwilligers deed langs de Schottegatweg Noord. Hij was daar bezig met het snoeien van planten langs de openbare weg. Het enige probleem is dat het niet opgepakt kon worden, het afval, het plantenafval. Maar nu zegt de Extra, nadat ze eerder al contact hebben gehad met Celicor, dat het plantenafval nog steeds daar ligt. En het is niet de eerste keer dat burgers of organisaties op vrijwillige basis langs de openbare weg snoeien of schoonmaken, maar dat het afval vervolgens blijft liggen en op dezelfde plek wordt achtergelaten. Er is geen instantie die dat oplost. En dat zou wel moeten, zegt de Extra, want ja, je kunt wel zeggen van daar moeten regels voor worden gehouden en dergelijke. Maar op deze manier kan Curaçao een beetje schoner blijven en daar moet iedereen aan meewerken, zo schrijft de krant. Helemaal mee eens? Wij gaan naar een break, zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met een incident waarbij een truck van de Roosevelt Center was betrokken. Eerder deze week waren beelden te zien van een truck waarbij de inhoud van de vrachtwagen gewoon langs de kant van de weg werd gedumpt. Daar werd heel veel op gereageerd. Mensen zijn boos dat mensen zomaar afval langs de kant van de weg gooien. Ook heeft Roosevelt Center gereageerd. Die heeft laten weten dat deze persoon was ingehuurd om een klus te klaren. Niet in dienst is bij het centrum, maar een ingehuurde kracht was. En ze veroordelen het gebeuren. Dus dat er zomaar vanuit de Roosevelt Center truck spullen zijn gegooid langs de kant van de weg. Dat is ontoelaatbaar, zegt de directeur van Roosevelt Center. De man is opgedragen de spullen weer op te ruimen. Dat is inmiddels ook gebeurd. En Roosevelt Center laat weten dat op deze manier Curaçao schoongehouden moet worden. En niet dat er zomaar afval langs de kant van de weg kan worden gegooid. Het excuus van de man dat er al afval lag, dat geldt niet, zegt Roosevelt Center. Dat is geen enkele reden om te doen wat hij heeft gedaan. En ze betreuren de situatie. Ernstig ongeluk Serudomi, dat vond gisteren in de namiddag plaats. Toen werden de politie en de ambulance gestuurd naar Serudomi. En daar werd een auto aangetroffen, die was omgeslagen met een vrouw die langs de kant van de
van de auto op de grond lag, hevige pijn had. Alles wijst erop dat zij de controle over haar voertuig verloor en met de auto is omgeslagen. Ze is naar het CMC gebracht en het leverde vooral veel oponthoud op. En laten we hopen dat het goed gaat met de vrouw. Cohehe waarschuwt voor voedselschaarste. Ansley Martina van de organisatie Cohehe, die is al decennia bezig met landbouw, met het stimuleren van landbouw. Is met heel vaak plannen gekomen om jongeren in de landbouw te laten werken aan de voedselproductie hier op Curaçao. Maar hij heeft nu gezegd, als dat niet gebeurt, kunnen we in een apocalyptische situatie terechtkomen, waarbij er sprake is van enorme voedselschaarste. Hij vraagt aandacht voor de naderende voedselcrisis en heeft laten weten dat we niet stil aan de kant van de weg kunnen blijven zitten en hopen dat al het voedsel maar wordt geïmporteerd. Curaçao moet nu werken om ervoor te zorgen dat ze voldoende eigen landbouw produceren, aldus Martina. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want tientallen aanhangers van de voormalige Braziliaanse president Jair Bolsonaro, die hebben zich geroerd. Er is sprake van een enorme, bizarre situatie in Brazilië, waarbij een rechter heeft bepaald dat Bolsonaro huisarrest krijgt, omdat hij niet op sociale media zou mogen verschijnen. Hij zegt dat het allemaal een politieke strijd is en hij wordt daarin gesteund door de president van Amerika, Donald Trump. Die heeft namelijk zo ver gegaan dat hij heeft bepaald dat de rechter, die heeft bepaald dat Bolsonaro een enkelband moet dragen, niet meer Amerika in mag komen en dat zijn tegoeden bij Amerikaanse banken zijn bevroren. En de huidige president van Brazilië, Lula, die vindt de situatie onbestaanbaar. Ook omdat Trump in deze hele situatie bezig is met het instellen van hele hoge handelstarieven voor Brazilië. Lijkt de situatie uit de hand te lopen, omdat de president van Amerika een oud-president steunt in zijn strijd tegen de rechtspraak. En dat is volgens veel Brazilianen totaal ongepast. Maar er zijn ook aanhangers van Bolsonaro en die zeggen blij te zijn dat Trump zich inmengt. Die dragen petjes met Make America Great Again om te laten zien dat ze Trump steunen. En daardoor is de situatie alleen maar verder en ingewikkelder geworden dan dat er meer duidelijkheid komt. We houden het voor u in de gaten, maar de gemoederen lopen hoog op in Brazilië. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.